Het was Ruiverhel op weg naar het kampioenschap in de 4e klasse D. Met 2 wedstrijden in het paasweekend had de ploeg de kans om het kampioenschap al naar zich toe te trekken. Maar dat ging dus helemaal mis. Van Bieslo werden verloren, dat kost vorige week zijn op TV11. En een paar maandag werden ook nog van Azerooi verloren. Dus heeft de ploeg het goed te maken, want de voorsprong op de nummer 2 Bieslo bedraagt nog maar 4 punten. En wat dan in ieder geval niet moet gebeuren is een nederlaag tegen deze tegenstander SVH uit Herkenbos. En dat is makkelijker gezegd dan gedaan, want Herkenbos staat om een 4e plaats in de competitie en is bezig aan een hele goede serie. Aan een opmars, ze gaan op jacht naar die 3e plek die recht geeft op rechtstreekse promotie. Ruiver is dus gewaarschuwd en zal er dus alles aan moeten doen om een nieuwe nederlaag te voorkomen in Ruiver vandaag. Ruiver speelt op het eigen veld in de vertrouwde oranje shirts. De misser achter in de verdediging bij SVH. Dan kan er toch nog opgeruimd worden. Uiteindelijk maakt Remy Kuipers er een corner van. Kunt de bal voor. En dan ligt er zomaar in. Het is 1-0 voor Ruiver. Keeper Daniel Schreven wordt gepasseerd voor het eerst in deze wedstrijd. En wem heeft de bal dan het laatste aangeraakt? Dat moeten we toch echt de herhaling er even bij halen. De corner van de Ruiver komt voor. Komt in de kluts met spelers terecht. En dan lijkt me dit een eigen doelpunt. Eerlijk gezegd kunnen we het ook goed de herhaling niet goed zijn. Maar ja, voor Ruiver zal het worst zijn natuurlijk. Ze staan met 1-0 voor. En dat is een prima opening voor de toesploeg. Herkenbos in de tegenaanval. Bal komt voor. Daar staat natuurlijk Jeroen de Kalewee. Dat staat altijd voor de goal. In dit geval kreeg hij de bal niet. Maar balbezit blijft dan voor Herkenbos. Dave Damen aan de zijkant brengt de bal dan opnieuw in. En daar staat keeper Roy Hendricks van de Ruiver goed op te letten. Die voorzet van Damen onschadelijk te maken. 1-0 de stand. En is dit een overtreding? Jawel. Dus Jeffrey Moors, een van de Moorsbroertjes in de ploeg van Herkenbos, die de vrije trap met kreeg. Wordt genomen door Ralf van der Ven en daar is de kopbal. De Kalewee was er dan bij, maar uiteindelijk goed verdediger van Doné van der Weijden, de aanvoerder van de Ruiver. De corner, gevaarlijk voor en dan uiteindelijk weggewerkt. Herkenbos duidelijk op zoek naar de gelijkmaker in die eerste helft. De lange inworp van Jeffrey Moors kan altijd wiet. Ruiver heeft dan moeite om de bal weg te krijgen. Ralf van der Ven staat er nog. Uiteindelijk weggewerkt. En vooralsnog is er geen vuiltje aan de log voor Ruiver. Een strak blauwe log trouwens, ook in Ruiver. Prachtig voetbal weer. Alleen de wedstrijd moet nog een beetje op gang komen. Kansen zijn er wel, hier voor de Ruiver. En dan werd de vlag omhoog gestoken, boetespel gegeven. Twijfelgevalletje. Zoals we net wel dukker zijn met de club grensrechters. Ruiver opnieuw in de aanval nu. Bal komt voor, de keeper komt boet. Bal blijft liggen, daar is het shot en daar is het 2-0. En weer een heel opvallend doelpunt. Ruud Segers heeft de bal in het doel getrapt en keeper Daniel Schreven heeft zich geblesseerd bij die actie. Hij kwam, wie doet zijn goal? Dan kreeg de bal uiteindelijk niet klem vast. En ja, eigenlijk gebeurt hier niks onreglementairs en dus is de treffer van Ruud Segers van de Ruiver terecht. En dan staat het wel 2-0. Keeper Daniel Schreven wordt opgelapt. En dan staat Herkenbos tegen een grotere achterstand aan te kijken. Ruiver gaat onmiddellijk door. Vanaf de aftrap zo'n beetje. Daar komt opnieuw de kans. Oh, dat is slordig goed gespeeld. Nog niet gedaan. Dan is de bal in de hand van Daniel Schreven. Daar heeft Ruiver meer met moeten doen. En bij 3-0, ja, dan was de wedstrijd nu al heel vlot gespeeld geweest. Nu heeft Herkenbos nog een kansje. Verre ingooi. Bal wordt weggetrapt. Gevaarlijk wapen van Herkenbos, die verre ingooien. Dan zien we een vrije trap voor Herkenbos op een gevaarlijke plek. De overtreding was van Doné van der Weijden. Komt de bal. Oh, de kans is voor Jeroen de Kalewee. De topscorer van SVH kreeg de voet er net niet goed tegen.
Herkenbosch heeft zich nog niet gewonnen in deze wedstrijd. Dat is opnieuw Jeroen de Kalewee. De Kalewee voorlangs. Grote kans voor Herkenbosch. En het is duidelijk waarom deze ploeg op een vierde plek staat. Ruiver heeft de wedstrijd nog lang niet in de tas. Vrije actie dit van Roan Koppers. Heeft de bal metgegeven. Oh, en de rekent de aanvaller van Ruiver er niet meer op dat de bal nog doorkomt. Maar die actie van Roan Koppers is de bal in de heen van de keeper. Aan de andere kant Herkenbosch weer. Meteen natuurlijk de aanval zoeken. Komt er nog een shot aan. Misschien van Frank Thiessen. En daar zit de bal veel langs. En zo eindigt de eerste helft met een 2-0 stand. En het Herkenbosch dus gaat goed te maken. En Ruiver, die zullen tevreden zijn over de score. Misschien nog niet helemaal over het spel. We zien beelden uit de tweede helft. Met meteen al vanaf de aftrap weer veel strijd. En veel aanvallend ingestelde spelers die de bal naar voren trappen. En dat belooft nog te weer in die tweede helft. De mistrap van Herkenbosch. Kijk of Ruiver daarvan kan profiteren. Op zich is dit goed verdedigd van Herkenbosch. Woordjes Moors achterin, die letten allemaal goed op. Dit is dan niet zo goed en dan kan Ruiver weer overnemen. Gevaarlijke aanval. De vlag gaat omhoog. Geen boetespel gegeven en dan is dit een enorme kans voor Ruiver. Aflik is verkeerd. Oh. En dan is de kans helemaal verkeken. Ruiver gaat slordig om met de mogelijkheden die ze geboden werden in dit duel. En dat betekent natuurlijk dat het nog altijd niet gedaan is. Herkenbosch kan natuurlijk nog 2 keer scoren. De speler van de Ruiver zich geblesseerd raken en in tweede instantie nog een blessure. Nu liggen er 2 spelers van de Ruiver op de grond. En de kans is inmiddels wel verkeken. Maar zo is het toch een slijtageslaag voor de toesploeg. 2 spelers geblesseerd. En dan moeten we zorgen maar een keuze maken bij hem er als eerste gaat helpen. Aanval van de Ruiver. Uitspelen nu. Mooi doorgespeeld. Kappen, draaien en de bal van richting veranderd. Nu een kans gehuurd daar voor de Ruiver. Veel man voor de goal. En dat is logisch omdat Herkenbosch natuurlijk volop aan aanvallen is. Daardoor ontstaat de ruimte achterin. Ruiver kan daarvan profiteren als ze het slim moet spelen. Kan Herkenbosch nog een treffer maken. Dit is een goede aanval. Op de voorzet komen van Kuipers. De bal in de 16. Komt er nog een shot? Jawel, het shot is van Remy Kuipers en dat gaat veel langs. En ook Jeroen de Kalewee was er weer bij betrokken bij de aanval. Maar vooralsnog dus geen doelpunt voor Herkenbosch. Ruimte aan de linkerkant van het veld voor Stan Smits. Kan de voorzet komen. Bal is langer weg en toch een ins op een sloef. Maar dan mist dat shot de richting. Diepe bal, goed gecontroleerd. Een inzoet holen. En de redding is van Roy Hendricks. Hield vooralsnog de 0 in deze wedstrijd. In tegenstelling doet de wedstrijd in het paasweekend. Maar het ligt natuurlijk niet alleen aan de keeper als ze een keer verliest. De kans misschien. Jeroen de Kalewee. Oh, raakt de bal verkeerd. Normaal toch zo'n doeltreffende speler. En nu wil het maar niet lukken tegen de Ruiver. Met die 2-0 achterstand op het bord. Nou, uitspelen maar. Oh, daar komt de kans. En over. Kans was voor Mark Fusers. Staat kaart in het veld. En is ook eigenlijk geen aanvaller. Hoetrap van Roy Hendricks wordt verlengd. Dan is dit geen boetespel. Dan is het een enorme kans. En daar is de treffer. Het is 3-0 voor de Ruiver. En de wedstrijd is gespeeld. Het is gedaan. Prachtig afgemaakt door Joran Huis. Het was even de vraag hoe het boetespel was. Maar het leek me de verdediger van Herkenbosch dat de bal doorkupte. En dan is het natuurlijk helemaal geen boetespel. Maar de afronding is natuurlijk prachtig. 3-0 wint Ruiver van Herkenbosch. En promoveert dus naar de vierde klasse. Herkenbosch nog lang niet. Ze zijn afhankelijk van de angaplogen. Promotie in feit voor Ruiver. Nu nog het kampioenschap. Roy, nou een paasweekend had je dit even nodig. 3-0 tegen een concurrent. Dit was inderdaad wel even nodig, ja. De jongens hebben een paasweekend heel gewerkt. Het is helaas
hebben we geen punten laten liggen. Maar ja, wie je over tegen de trainer hebt gezegd, goede teams laten dan UC en waar ze in staat zien. En we hebben laten zien vandaag dat we denk ik wel de terechte kampioen gaan zien. Het is ook wel een beetje het lot van de koploper. Hè? Iedereen wil van hem winnen. Tuurlijk. En dan krijg je vooral zo'n ploegen die graven zich in tegen dich. En dan weer lastig. Je hebt blessures, je hebt schorsingen, maar dat heeft iedereen. En ik denk dat we vandaag een passend antwoord hebben gegeven op de 2 nederlagen. En tegen Herkenbossen, dat is een ploeg, daar kunnen 2 kantjes op. Hè? Dat weten ze van tevoren. Dat is geen makkelijke tegenstander. Nee, zeker geen makkelijke tegenstander. Je hebt ook een aantal spelers met individuele kwaliteiten. Maar ik denk dat die jongens wel goed uit de wedstrijd hebben gehaald. Dus een compliment voor het ganse team. En 3 punten op weg naar een kampioenschap. Nou, nog 3 wedstrijden, hè? Dus noemen we dat lukken. Nog 3 wedstrijden volle bak gaas. En dan stond we met een mooie school of wat voor kriegen of heel veel glazen bier. Ik heb gans goed. Veel succes de komende weken. Dankjewel. Dit was TV11 Sport. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week.